Deze maand. Het is zondag. Ik kom terug mijn school en ik moet hard studeren. Ik wil slagen en mijn diploma krijgen. Bedankt allemaal. Jullie zijn goed te mij. Mijn werk hier is mooi. Het is leuk. Ja. Ik moet ik niet vergeten jullie allemaal. Ik kan mensen allemaal of ja. Verder in de Engels, het is moeilijk Nederlands te praten. I am happy spending my training in this company. I am highly impressed of the technologies here. I will never forget my experiences here. Thanks to all of you, my colleagues, and I am glad that I worked with you. I will not forget your hands that you raised and waved me every time you passed me by in the street. And biking, okay? Thanks for being so kind and friendly to me. I will not forget all of you. Thank you.